Wacht. Yo guys, Yo, we're gonna react to our old videos Yes, in the most viral video. yo guys, you know that. So Clock that. this is us, the youngsters. If you don't know, you know. Follow us. Hit the plus button. Let's go. I don't know why I get so excited. I don't know why did I get so excited here, guys. Man. Weet je wat? Ja, nou Engels, Afrikaans, maar ik heb die gedangen niet, man. Dat was zo vannacht. Hij man had mij uitgeklapt daar. Ik was in de zwijnen. Ene was waarom. Als je was je zo waren mee. Het was bewolkt. Kan misschien niet voor Kan je kan niet zien meer. Het was Ja, bewolkt. ja, niks hier niet. Ik ga voor niks hier niet. Zakaria. Yo. Guys, let us know in the comments who is Jembembe, please, because we don't know that soccer player, guys. Please. Hij was zeker. Fuck. Hij was er weg, ja. Nee, Dan